live. Dan ga ik eerst even naar een van de 20 dames die hier zitten. Ze halen je prachtige sjerpen om. Ze zullen er echt fantastisch uit. Sanne Roffel, nou, maar stoet maar even uitlezen. Wat doen die dames hier? Hè? Nou, ik organiseer de misverkiezing Miss Beauty of Friesland. En dit is vooral je snijn in de finale in Drachten. Spannend. Ja, heel spannend. Ja. Hast je het al eens eerder georganiseerd? Ja, dit is de 4e keer dat het gebeurt. Oké. Ja. Hast je elke keer weer genoeg opjeften? Zit er genoeg belangstelling voor? Een heel soort. Ja, dus we nodigen sowieso altijd 100 famkes uit op de casting. En daarvan binnen nog 30 uur. En ja, een van hun gaat winnen. De Miss Teen of Beauty, Miss Teen of Friesland verkiezing. En Miss Beauty of Friesland. Leuk hè? Hoe gaan die voorrondes? Zit je zo streng achter een tafel en dan nou, die kant op of die kant op of net? Nee, we beginnen altijd even ze mij zichzelf voorstellen en dan gaan we wat vragen stellen. En nevens mij is het altijd heel gemoedelijk. Ja. Oh, leuk joh. Nou hebben we hier voor een bijzondere dag, want je hebt hier een grote tent op slijm. Moet even nu lezen. Wat moest die tent hier? Hè? Ja, klopt. Dat is de spraytan tent. En de vrouwen hebben allemaal een mooie kleur, bruine kleur opgekregen. Nou, ze zijn er van tevoren al gezongen uit, maar nou nog gezongen. Ja, zeker. Ja. Nou, Martijn, technicus, die wil straks ook nog gespreid worden. Ken je dat? Ja, natuurlijk. Ja. Jongens, Jorrit liet Martijn even zien. Die is al kan verdriet, maar nog even gespreid worden. Hij haat mij nou wel een beetje, maar dat weet ik. Waar sta ik? Ik ben al bruin genoeg, toch? Nou, ik ken altijd meer, toch? We doen aan in de tent. Dames, ik kom straks al naar bij me mee voorstellen. En mag ik maar een vraag stellen, zeker of niet? Maar ja, ze doen me sowieso even aan de bak, want wat is dit nou? door mij is een Miss Noorderwien 2015 uitziekjes. Wauw. Ja. Oké. Dan maak je me heel aardig zien met aan. En Martijn wil wel helpen, Leo. Ja, Martijn en ik ben een jury bij deze. Ik kom straks bij die weer om. Sanne Roffel. Nou, hoe de 10 en hoe het al is gaat snijden, wordt natuurlijk de winnaar van Oer hoort. Dus gezellig is dat toch? Ik ga hier zo'n 20 dames op zitten. Komende snijden is de finale. Miss Beauty Friesland. En ja, we moeten natuurlijk de dames een beetje vaststellen. Want uit deze club komt ook nog een Miss Noorderwien, had ik begrepen. Leuk, Hilda, hè? Ja, leuk. Spannend, ja. Dat is wel ingewikkeld, ja? Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Nou goed, hoe is toe? Mijn naam is Stefanie. Oké, en doe je vaker mee om dit soort wedstrijden, finales? Nee, dit is voor mij de eerste keer. Ik kreeg een mailtje in de vraag of ik mee wou doen. Ja. En ik dacht van nou, dat is natuurlijk een super ervaring. Dan moet ik gewoon een keertje meemaken. En ik heb er geen spijt van gehad. Het is echt heel leuk om met alle dames dit mee te mogen maken. Als ik zoiets van, nou wil ik echt winnen? Ja, natuurlijk wil je heel graag winnen. Dat is natuurlijk wel het doel waarom je uiteindelijk meedoet. Maar mocht ik niet winnen, dan kan ik altijd nog met een lach terugkijken op deze tijd. Ja, precies. Ja. Voor jij hetzelfde motief? Ja, eigenlijk wel. Nou, mijn naam is Jeanette Geertsma. Ja, hoi. Ja, hoi. En nou ja, ik werk scout en normaal is het, ja, ik studeer biologie en mijn practica snij ik in Beestenom. Dus het is eigenlijk een hele andere kant van een mis eigenlijk. Dus. Dat kun je wel stellen. Ja, maar het is een hele leuke ervaring en ik ga van alles leren en een hele leuke van en wat heel leuk het hier te hebben. Dus. Je hebt onderling net al te volle jaloezie en zo? Nee, dat dacht ik wel. Dat is vaak wel het beeld van een mis. Beetje vooroordeel. Ja, maar dat is helemaal niet zo. Nee. Zo, nou ja, op naar de finale. Voor jij de eerste keer? Voor mij ook de eerste keer. Hoe is het toe? Jannie. Okay. En studeer, squallen, werk? Ik werk, ja. Okay. Maar ik vrees wat? Ik werk bij de Hunkemuller. Oké. Dus typisch. Dan zit het wel een beetje in die sfeer, hè? Ja, dan zit het wel in die sfeer, ja. En stiekem een droom van carrière, model? Ja, het lijkt het me heel leuk om je verder met persoonlijke ontwikkeling en om zo verder ermee. Ja. Hoe is dat? Dan was die toch mooi omkleiden. We toch heel wat naar die jongen, hè? Klopt, ja. Veel zien hoe het bekeken? Ja, maar dat jij het bij. Dat wist van te verjaarden, ja. Heb je nog in die spraytent zitten of niet? Nou, nee, het is wel... Nee, je zit zo mooi bruin in, maar... ja, lekker bruin. Het is net van de vakantie, maar ja, ik moet spreken. Ja. Hoe is het? Hoi, ik ben Lianne. Ik heb zo'n mooie sjerp om trouwens. Ja, jij wel hier. Heel mooi. Hij is alleen nog even dwarmers snijden, of binnen het al je onderdeel? Ja, al je onderdelen. Met voorstellen, bikinironde, in de galenjurk met we erin. Dus heel mooi. Dansen, nog een openingsdans hebben. En je kan je nog weer vragen? Ja, ik nog, ja. Is het cliché, je bent al je van wereldvrede, hè? Dat weet je. Ja, dat is flauw. Maar doe je eerst nog? Of dwaande mijn carrière misschien wel als model? Ja, nee. Ja, ik ben te Leeds, hè. Dus oh. Nou allround schoonspecialist. En ja, maar uiterlijk en de huid bezig vind ik hartstikke leuk.
Nou, dus dit wel een mooi verlengde ervan. Dus hij is te lieds. Ben die regels zo streng dan eigenlijk voor dat modellenwereldje? De modellenwereld wel, ja. Een misverkiezing net. Daarom is ik zo leuk. Iedereen heeft een kans. Wees nog heel fanatiek. Hoe is het? Hallo, Jamila. Ja, dat als toestinkt, ik wil winnen. Nee, dat zeker niet. Het is voor mij gewoon een hele leuke ervaring. En om deze meisjes allemaal te leren kennen. En gewoon iets heel nieuws. Maar niet dat het echt super fanatiek is van ik moet winnen, dat niet. Best toch wel in die holle ambitie aan het oefenen van snijden bijvoorbeeld, hoe ik erin maat en dat soort dingen? Ja, ik ben heel veel aan het oefenen met op hakken lopen. En voor de begindans. En de bikinis en jurkjes en gala jurken, meisjes zelf uitkiezen trouwens? Ja, die mogen we zelf uitkiezen. De begindans wordt gedaan in een jurkje die we allemaal krijgen. En voor de rest mag je gewoon je eigen kleding kiezen. Kies wat kiezen? Het was wel lastig. Maar ja, het is gelukt. Oké. Ja, nee, ik tussen 12 vrouwen tussen lid, maar daar bemoei ik me net mee. Dames, dankjewel. Eerste ronde. Straks kom ik bij hem nog. Wie is toe? Jente. Oké, en doe je het voort? Zit ik door mij of best ook een beetje scout? Een klasgenoot heeft van mij mee, een meisje uit mijn klas. En toen dacht ik, nou, dat lijkt me ook heel leuk. En toen heb ik me opgegeven en ik ben blij dat ik mocht komen. Ja, en de eerste keer dus. Ja, Wat is je indruk van zo'n wedstrijd tot nu toe? nou ja, het is hartstikke leuk. Je doet natuurlijk wel andere dingen dan normaal. Je ontmoet nieuwe meiden, dus ja, heel leuk. En je droom voor de toekomst? Ja, eigenlijk wel. Toch wel, hè? Ja, lijkt me wel echt heel leuk. Nou, wie weet. Kijk naar die bofvrouw. Hoe is het toe? Ik heet Hedwig. Waar kost hoe wij? Friesland. Oh, dat is mooi. Ja. Nee, ik kom hier trots juist. Okay. En doe ze straks nog op squallen in mijn Ja, klopt. maar zie je nog op tarrieren zo'n wedstrijd of list het lekker hoe die heen komen? Ja, ik moet natuurlijk me wel een beetje voorbereiden, maar ik liet het ik om me heen komen, dus ja. En als toen nog wat ruzie met die kleerhoorn van welke skiën ze moest of dat soort dingen? Nou, wel een beetje, vooral met de skun, dus met de hakken. Maar ja, daar kom ik wel uit. En doe je dat alleen of doe je dat bij mem of de vriendin? Mijn vriendin en mem, iedereen kan helpen, dus. En had je ook een droom om nou ja, als mis terug het leven te gaan of als model? Nou, het lijkt me wel heel erg leuk en wat ik nou ook al een keer heb meemaken vind ik heel erg leuk, dus ja. Wat een leuke ervaring. Ja, klopt. Hield dat voor jou, ik? Jazeker. Hoe is het? Leonie. Leonie. Ik voor jou de eerste keer? Nee, ik heb één keer Jelle maar dat vind je heel was als dit. Ja. Dus, Wat voor wedstrijd wie dat? ja, Ik een soort mis gewoon. ik een soort misverkiezing inderdaad. Ja, dit is wel volle leuker. Ik doe je volle meer dingen. Activiteiten. Sanne organiseert hele leuke dingen voor ons. En Ja, het is net zomaar even wat. Hè? Ik bedoel, even een beetje een show geven. Zo simpel is het net, hè? nee, ik ben nou al zenuwachtig versnauwing. Oh jee! Net aan! Nee, maar met hem goed komen en ik heb er heel veel zin in. Dus, Komt vanzelf. En waar weet. Maar hoe fanatiek bent u dan? Ja, wel fanatiek. Ja, hè? Ja, zeker. Hoe is het toe? Aniek, ik kom uit Langseweg. Uit Langseweg. En hoe had ze die scout? Ja, Sanne die vregen mij of ik mij worden aan. Dus ja. Die zijn hard maar druk hoor. Ja, zeker. Ja. Hey, oh leuk, kom maar! Ja, Sanne heeft heel veel voor de zoer, dus dat is wel heel fijn. Wat belangrijk, hè? Water te organiseren. Want bist u van tevoren, had je ook even zien wat voor organisatie is het? Er zit natuurlijk ook wel eens van die wedstrijden tussen. Daar was net bij je, hè? Nee, ik hier het wel een beetje opzocht op internet, maar... Wel een beetje vertrouwd lezen. Ja, daarom. Nou, ik ben helemaal goed kunnen snijden. Is het al vakantie of net? Ja. Is het een voort of eerst even winnen? Nee, ik ben net vet. Bloedmooi Friesland. Doe een vakantieplan? nou, we hebben een chalet op de camping in Jennewaard. Oh, nou, dat is in de woorden, dat is altijd goed. Altijd goed. Ja, nee, dat is altijd genieten. Dus, Stel je even voor. ik ben Petra. Ik ben 16 jaar oud en ik kom uit Ichten-de-Breggen. En er was gewoon misweuren. Ja, nou ja, het ben je allemaal toppers die mij aan mij doggen. Dus we zitten allemaal wel. En ooit is op een verleden moment alles een keer erover droomt. Ik won nog wel eens meedoen. Of ik dit voor jou heel spontaan. Ja, dit is spontaan, maar natuurlijk, het is een droom. En ik denk dat dat voor elke niet een droom is. Nou, dat wist me nooit. Doutzen Cruise, ik zou eigenlijk spot en die hier direct net toen hij dacht. En zie daar. Ja, daarom. Nou ja, we zitten wel. Wij hebben er zin in. En daarna lekker mooi waar vakantie. Ja, daarom. Je zit er nou even in, nou, een stuk of 6 zo'n dames en die door gaan snijden. Ik al die mij stelt nou, die een voor ons wordt. Ik ben Ingrid, 21 jaar, ik kom uit Talbot. Nou, ik had de meest al vragen, maar ik verdij nieuwe ervaring of best wel een ervaren misganger. Nou, we hebben heel veel geleerd ouder de periode, maar voor mij zit ik de eerste keer dat ik hier aan mij nog. Ik ben scout terug Sanne, dus ik liet alles mooi op mij komen. Ja. Ze benadert stek een beetje. Wat haast ambities of jost het wel? Nou, eigenlijk kan ik een beetje in van, ik zeg wel wat het me oplevert. En het is altijd een mooie ervaring om mij te nemen voor de rest van andere dingen die je nog later in het leven nog. Zit je op school? Ja, ik ben student en ik hoop
nog een jaar hier te studeren, dan ben ik klaar. En wat bist dan? Dan ben ik juf. Oh! Ballen. Nou, dan is dat ook nog mooi, maar toch? Wat was toen letter als grut bist? Nou, ik denk dat ik iets met mensen wil doen. Sowieso wel met mensen, want dat ligt mij gewoon. En ik kan heel goed met mensen praten. En ja, ik hou van mensen helpen. En als ze hun gevoel kwijt willen of zo, ja, dan wil ik er voor hun zijn. Stel je nog even voor, hoe heet je? Ik ben Mercedes, ik ben 16 jaar. Nou, ik zit nog op school. En ik wil hierna sociaal-cultureel werken gaan doen als ik geslaagd ben. Wat je al zei, met mensen omgaan. Ja, inderdaad. Ja. Nou, en wie weet de wereld over als mis, je weet maar nooit, hè? Inderdaad. Jij ook die ambitie? Yeah, can I speak? A little bit English? Yeah, well, let's try. What's your name? My name is Hayat. I come out Wolfka. Wolfga? Yeah. And I study in Leeuwarden. What's your study? What do you do? Zorghulp. Zorghulp, okay. Yeah. Something different than miss. Yeah, I like to help people too. And that's things what I like to do. Is this a dream to become a miss or not? Yeah, this is dream for a long, long time, but I did never take the step to take it because I was a little bit shy too. But this time I had a chance to do it and I'm so happy. You never know. Yeah. Thank you. Ze had altijd stiekem de droom om mij te doen door een misverkiezing. Nou is er Safir eindelijk die stap naar komende Snijn, Silver het Witte. Ze komt uit Wolvenkeer bij trouwens. Hoe is het toe? Hoi, ik ben Melissa. Nou, Stijn, nee, zenuwachtig? Ja, een beetje. Valt mee. Studeert toen nog? Nee, ik zit op de HAVO nog. En hierna wil ik naar de politieacademie. Oh, stoere agent. Ja, deze shirt lijkt me heel erg leuk. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Het ben wel een zwier opleiding, hè? Ja, klopt. Maar ja, het lijkt me geweldig. Dat is heel wat dan mis. Dat klopt. Ja, heel wat anders. Maar... Stel je voor dat, als kiezen maar, mis of politie? Oh, dat is heel lastig. Combineren. Parttime bij de. Ja. Hast je al vakantie trouwens? Ja. Vakantieplan? Naar Turkije een weekje. Ja. Doe al? Plan, vakantie? Ja. Ik ga 4 dagen naar Duinrel. Oké. Ja. Lekker toch? Ja. Dan ga je een hoop lol maken hoor. Ja, zeker. Hoe heet jij? Ik heet Maimouna. Je kwam net buiten, bij me. Pieter van der Bij, die ken ik heel goed als muzikant. En daar ga je binnenkort les van krijgen, hoor ik. Ja, daar ga ik les van krijgen. Wat voor les precies? Gitaarles. Oh jee. Ja. Je wilt lekker gitaar spelen? Ja, zeker. Ik wil dat zeg maar leren. Hij zit in de rock'n'roll sfeer. Vind je dat leuk? Rock'n'roll, ja. Echt heel mooi. Hij kan echt heel mooi zingen. En jouw eerste misverkiezing? Ja, zeker mijn eerste misverkiezing. Spannend hoor. Ja, zeker. Succes alvast. Hoe is het toe? Elisa? Ja, doe kijk bij me. Hoe is het met die voert? Ja, dat gaat wel goed. Ja, ik moest een pleister regelen. Ja. Dat doe je dan maar. Ik ga een hol in mijn voet. En wat voor ding? Een gat. Oh, ja, Holle. Hoe is dat hoor? Ik ben van de roltrap gevallen in het winkelcentrum in Leeuwarden. Ja. Oh, kist wel mij, maar toch hoop ik. Ja, het heeft een week genezingstijd nodig, maar ik ga gewoon pijnstillers nemen en lekker er tegenaan. Showbusiness toch? Showbusiness must go on. Hikkel Vrego, hoe is het? Ja, dat is wel. Ja, mooi. Ja, nee, maar ik ben zelf al een allemaal. Doe je die ex-kwalen neem ik hoor? Nee, ik ben al afgestudeerd. Werkest? Ik ben model. Je bent al professioneel model? Ja, ik ben een jaar geleden begonnen met model. Wauw. Ja, eerst misverkiezing dat wel, maar modellenwerk gaat lekker. Nou ja, dat best het voorbeeld van wat het opleverde kind dus. Ik denk het. Leuk. Spannend hoor. Beetje zenuwen of haar afvallen? Heel erg. Ja, heel zenuwachtig. Het is toch altijd wel iets belangrijks en moois om daar voor mensen te staan op hoge hakken en niet te vallen, natuurlijk. Nee, net weer stroekelen. Ja. Oké, leuk dat je er wist. Kijk naar de laatste dame. Last but not least. Hoe is het toe? Nicole. En Nicole, ja, finale. Bereist u die nog een beetje voor of net? Ja, natuurlijk. Maar ik laat het ook meer gewoon op me afkomen en ik doe gewoon wat ik kan. Zeg maar, ik zet me gewoon in. Ja. En iedereen had het toe de sfeer dat het leuk is, dat de ervaren zat? Ja, natuurlijk. Ja, het is gewoon heel leuk en de meiden zijn gewoon hartstikke leuk. En ik ben ook heel blij dat ik mee mocht doen. Ja. Want ik ben niet echt een meisje. Ik ben wel een beetje zo'n halve guy. Stoere jongen. Ja, dus het is ook wel heel leuk om dan hier een keer aan mee te doen. Ik denk ineens aan Naomi Campbell. Dat was ook zo'n stoere... Dat kan wel hoor. Ja, precies daarom. Ja. Zondagmiddag. Jij zei nu, komt wel redelijk nuchter hoor, maar toch hè? Nou, ik heb wel zenuwen. Gewoon natuurlijke zenuwen. Maar ik ga gewoon knallen. Jim Allier, hoop ik. Dank je wel. Straks praten we nog even met Sanne over Tien West-Wezenmast. Dat komt al even goed. Dank je hem wel voor je komst. Want ik geloof later wel een hoes, maar je mij ging in blijven. Super dat je hem er wien. En succes alvast voor Snijn. Goed. Elsenien is welkom in het Fries Congrescentrum in Drachten.
En het begint om 7 uur. Nou ja, ze had zelf al een beetje verteld op verschillende manieren, maar de dames zich presenteren. Hè? Ja, dat klopt. Ja. Is wat van de zenuwen al merken? Volgens mij is het er wel een beetje, hè? Ja, ze winnen wel. Ja, maar we hebben zo goed voorbereid, dus ik heb alle vertrouwen in de famkes. Dat is toch zelf volgens mij, die? Ja, in 2009 heb ik aan dezezelfde verkiezing meegedaan. Die had toen nog heel oors, maar wij worden steeds groter. Dus, Wat voor organisatie zit je erachter? Is dat internationaal, landelijk of is dit een initiatief van die? Nou ja, doe had er zelf van mij die in, dus nee, dus het laatste. Maar... Ja, het is echt, het is nou landelijk, maar als het famke wat Miss Beauty of the Netherlands wordt, die gaat internationaal. Die mij naar mijn lijstje daarvoor 3 weken als mijn 63 oren landen strijdt ze daar voor de titel. Ja. Wauw, er staat wat op het spel. Er staat heel wat op het spel, ja. Leuk om te organiseren dus. Ja, ieder jaar weer en nou ja, mooie famkes en lief winsen en de sfeer in de groep, ja, gewoon geweldig. Straalend zich wel uit. Ja, Miss Noorderwien. Ja? Ik ben benieuwd. Snijn, wilt ze uitroepen? Dan Jerry met Allier. Neem ze na week vrede van mij om nog even weer om te zien. Nou, dat is leuk. Ja. Dan kunnen we haar even huldig hier. Ja, geweldig. Ja. Janke, hier stek dit toch. We gaan een eigen Miss Noorderwien hier binnenkort. Ja, dat wordt leuk, hè? Ja. Ik ben heel nieuwsgierig waar het worden gaat. Ik ben heel benieuwd. Sanne, heel soort succes. Leuk dus maar de hele clubje wierst en dankjewel. En nou ja, Snijn natuurlijk een heel soort muziek en leuke dingen en sfeer en leuke modellen. En een goede winnaar toewensen. Ja, zeker. Ja, dankjewel. Wat gaan we een leuke prijs betekenen? Miss Noorderwien. Fles whisky, dat gaat net, hè? Dames. Nee. Betekent nog woord. We zullen zien, ja. Mensen meer informatie willen op, besluit nog even site of zo wat? Ja, www.missfriesland.frl. Dankjewel. Graag gedaan. Sanne Roffel weer dat.